Bonjour à tous, goeiedag et bienvenue, welcome. Welcome. Quoi de mieux que de se retrouver ici à Calican, à la frontière, pour de nouveaux épisodes transfrontaliers. Is er een betere manier dan ons hier te ontmoeten in Calican voor nieuwe grensoverschrijdende aflevering te zien? Maar wat is eigenlijk Calican? Dat is de vraag die we hebben gesteld aan Pieter van de bekende restaurant Terminus. Mais c'est quoi Calican? C'est la question que nous avons posée à Pieter du restaurant Terminus. Il nous apporte un début de réponse. Regardez. We zitten hier op Calican. Calican, veel mensen zeggen, wat is Calican, waar ligt dat? Maar Calican is eigenlijk een historische plaats. Hier zitten we op kadastraal op het Kattenmolenhoek. Alles is hier een beetje verband met kat, niets te maken met het busje. Maar kat, de Katsberg, Kattenstraat, Kattenmolenhoek. En dat komt van de clan van de Kats. Er zaten hier Hermaanse halliers en die zaten tussen de Somme en de Leie. Natuurlijk in die periode toen ze hier woonden, waren zij op zoek naar beschutting. De zee kwam dichterbij, dus ze woonden of dat op paalwoning of op bultje. En hier Calican zitten we op het tweede, derde hoogste punt van Poperingen, samen met de Helleketel en natuurlijk de Lijster, waar dat de watertoren ook staat. Dus het is een historisch gebied, het is een heirbaan ook, die rijdt naar Kassel. Het is het begin en het einde van twee oorden. De ene wereld weet niet van de andere wereld, maar ons verhaal is hetzelfde. Wij zijn een grensverhaal, wij zijn een familie van deze hoek. Mijn vrouw is Frans, ik ben Vlaams. We kweken onze eigen runderen, we hebben onze kippetjes dat we kweken, we hebben onze winkel die gelinkt is aan ons restaurant. We zijn bezig met een vakantieverblijf ook, we hebben een tabakhandel, café, grens. We zijn een grensgeval. Typisch grensgeval. Het vakantieverblijf dat we mee bezig zijn was eigenlijk een antwoord op een vraag dat ik vroeger al had, in de zin van dat we ergens tekort hadden. We zitten hier tamelijk ver gelegen, dus als mensen van binnenland kwamen en ze willen een keer goed feesten of een goed flesje wijn drinken, dat ze dan niet makkelijk kunnen slapen. Het is eigenlijk meer een belevingsoord, waar de mensen dan nog hun feest kunnen verder zetten. En zo is ook de keten rond van het eten, het shoppen en het verblijven, het slapen. Ik was hier, ik heb het natuurlijk niet helemaal gezien, want er zijn al grote veranderingen geweest in de jaren 60. De baan was veel smaller, het was ook gevaarlijk voor de passage, maar natuurlijk met meer transport die er kwam, is die baan al onteigend geweest. Ik was hier toen ik klein was de grenspost hier een beetje verder voor de Fransen en de Belgische grenspost was in Abere. Dus dat is dan gecentraliseerd geweest. We hebben dan een evolutie gezien van het transportgeven. Vroeger dat het transport van 's morgens, de grens was open om 7 uur en sloot om 10 uur. Dus dat maakte, er was hier altijd beweging. Dus dat is dan meer geconcentreerd geweest op de middagen. En natuurlijk is die transport dan, heeft die een ander gegeven gezien. Dus het is wat rustiger geworden. Niet negatief. Hopelijk wordt het een meerwaarde. Hopelijk kunnen we de troef uitspelen van wat we hier hebben. We zitten in een open regio, we hebben een glooiend landschap naar het Frans-Vlaamse Heuvelland of naar het Heuvelland. We hebben geen lintbebouwing. Ik denk dat onze troef rust is, rust en ongedwongenheid. En ik denk dat we die moeten kunnen uitspelen op toeristisch vlak. De toekomst is een wandelweg. We zien wel, maar ambitie zat. Au restaurant Terminus, nous avons aussi croisé Pieter Steyn, un entrepreneur musicien qui s'est installé à la frontière il y a maintenant 6 ans. Bij de Terminus hebben we ook Pieter Steyn ontmoet. Hij is ondernemer en muzikus die zich 6 jaar geleden aan de grens vestigde.
Calican is zo'n 6-tal jaar. Dus ondertussen zijn we wel al 25 jaar bezig. En ik denk dat dat, ik mag zeggen, Peter Steen valt 99% samen met de zaak, want de zaak is mijn leven en is mijn passie. De terminus ken ik al heel lang. In een ver verleden was ik ook vrachtwagenchauffeur. Dus dan spreek ik van 30 jaar geleden, van we hier regelmatig de grensdocumenten in orde brengen en natuurlijk de onvermijdelijke stop, 's middags, 's avonds, in restaurant Terminus. Alom gekend voor zijn goede ontvangst. En zo, toen wij ons hier 6 jaar geleden gevestigd hebben, was dat een beetje thuiskomen ook. De Terminus is zo wat onze kantine geworden. Dus, en wat er dan ook nog bij komt, dat is door onze festiviteiten is Peter ook te weten gekomen dat wij in een muziekgroep spelen. Dus wij hebben een jazzgroep en we hebben nu regelmatig dus de mogelijkheid om hier te komen optreden. Met heel veel plezier trouwens. Wat doen we? Wij verkopen ecologische bouwmaterialen. Dus dat zijn bouwmaterialen die zo weinig mogelijk impact hebben op het milieu. Zowel in productie als in gebruik als in de afvalfase. Maar ecologie is al altijd een beetje passie geweest sinds mijn middelbare schooltijd. En ik heb dan ook een parcours afgelegd via de biologische landbouw. Dus ik heb in een biologisch geitenbedrijf gewerkt, een biologisch tuinbouwbedrijf. En dan kwam er dat waren ook bedrijfjes die stilaan uitbreiden en er kwamen ook altijd kleine bouwwerkjes bij en dat sprak mij wel aan. En ik ben ook een 8 jaar vrachtwagenchauffeur geweest, dat was een heel plezant intermezzo. Maar daarna ben ik ook een eigen woning helemaal beginnen verbouwen. En het was evident dat ik ook op zoek ging naar ecologische materialen, maar die waren op dat moment niet te verkrijgen, vandaar ben ik er maar zelf mee begonnen. De Fransen die ik over de vloer krijgen hebben toch een hele grote link dikwijls met het patrimoine. Ze willen oude gebouwen in ere herstellen en de klanten die ik krijg willen dat dan ook zoveel mogelijk doen met de materialen van vroeger. En dan komen ze natuurlijk automatisch bij de natuurlijke materialen terecht. Mijn droom persoonlijk voor de toekomst van mijn bedrijf is dat er ook iets meer plaats wordt gemaakt voor minder commerciële activiteiten. Dus dat ik op onze locatie ook een stuk kan voorzien om plaats te maken voor artiesten. Of zodanig dat een bezoekje aan onze winkel eigenlijk een aangename belevenis wordt. Dat het een beetje het puur commerciële overstijgt. En ook natuurlijk de goede relaties met gelijkgezinden op de city, om nog meer samenwerkingen te kunnen uitbouwen. Calican Kermis is dat speelt al een tijdje in onze ideeën om toch eenmaal per jaar een groot evenement te organiseren op de city van Calican met dat mankeert hier een beetje, denk ik, om toch eenmaal per jaar met de gemeenschap hier aanwezig iets samen te doen om een feestje te bouwen. We zijn tenslotte Vlamingen. On vous emmène maintenant à Godvarsveld avec Eric Vanneville à la découverte d'un musée qui documente l'histoire de la frontière, souvent riche en anekdotes. We nemen u nu mee naar Godvarsveld om er met Eric Vanneville een museum te ontdekken die de geschiedenis van de grens documenteert. C'est en 1870
que se développa de façon très intense l'activité douanière au niveau de la gare de Godversveld. Il y avait une ligne de chemin de fer qui s'en allait tranquillement franchir la frontière, qui s'en allait vers Popering. Et cette gare était très importante, en tout cas pour les voyageurs, parce que tous les voyageurs qui venaient de France, ou de Belgique d'ailleurs, savaient qu'ils allaient être arrêtés par des douaniers qui allaient les fouiller, hein, parce qu'il fallait s'acquitter de droits pour tout ce qu'on avait acheté dans le pays étranger. Voilà. Alors, peu à peu, l'activité de cette gare a décliné, et donc l'activité des douaniers qui étaient installés, elle a décliné elle aussi. Aujourd'hui, où se situait la voie de chemin de fer, il en subsiste un sentier transfrontalier. Bonjour Martial, je te serre pas la main. On peut pas. Comment vas-tu ? Nous voici à présent dans les lieux même du musée qui est consacré à la douane, bien sûr, mais qui s'appelle fort justement Musée de la vie frontalière. Parce que nous étions sur la frontière, nous le sommes encore d'ailleurs, mais nous n'étions pas dans le royaume de France avant 1713. Et donc, vous voyez, la vie douanière, en quelque sorte, elle est relativement récente. Il y a d'ailleurs eu plusieurs bureaux de douane. Il y en a eu un en haut du Mont des Caques, dont les locaux appartenaient aux moines trappistes. Ça faisait une petite rentrée d'argent. Et puis après, il y a le bureau de douane là où se trouve l'ancienne gare. Bon, et puis bien sûr à Calican, hein, évidemment. Bon, selon l'histoire. Alors nous sommes accueillis par Martial Wachmacher. Martial Wachmacher, c'est un Godversveldois, pure souche. Tout à fait. Hein? Alors mon cher Martial, merci de nous accueillir. Je vois que tu es sous un excellent patronage. Hein? Eh oui, hein? un chien de fraudeur. Donc bon, il fallait le placer parce que c'est un chien, un géant de procession d'abord. Donc il est fait pour être promené avec Henri le Douanier, qui est l'autre géant de Godversveld. Donc on voit un petit peu là les choses, mais ça fait partie de là. Bon, le problème, c'est que bien souvent, il est un peu difficile de promener les deux en même temps. Donc on a mis ce chien à l'entrée du musée, et parce que le chien était partie intégrante des fraudeurs quand même. Ici, c'est un musée moderne, hein, absolument pas poussiéreux, tout à fait à la page. Et dans cette pièce, d'ailleurs, on s'aperçoit qu'il y a les développements les plus récents des saisies douanières. Mais la douane prend un rôle extrêmement important en France, et pour la protection de plein de choses. On voit ici, par exemple, tout ce qui est, suite à la Convention de Washington, la protection des espèces animales. Tous ces éléments ici ont été prêtés par la douane française, qui a des énormes stocks parce qu'ils saisissent beaucoup de choses, la drogue et les produits illicites, les choses archéologiques, l'archéologie, les œuvres d'art, l'ivoire dont on sait que c'est interdit. Et nous voici dans la salle qui représente l'aspect le plus peut-être pittoresque, en tout cas le plus traditionnellement connu de l'activité de la contrebande. Parce que la contrebande, c'est une activité dont vivent beaucoup de personnes. Hein. La fraude, c'était bien sûr une activité, bon, on va pas dire économique, parce qu'elle était cachée, mais ça permettait aux gens de faire leur fin de mois. Alors il y avait les fraudeurs quasiment professionnels, voilà. Et il y avait tous les fraudeurs occasionnels, un paquet de tabac pour négocier, bon, il y avait tout ça, quoi. Je vois là une tenue qui me fait penser à une fraude très ancienne qui se passait au temps de Charlemagne, où Charlemagne se plaignait au roi d'Angleterre que des pèlerins, avec leurs grandes robes, se déguisaient en moines pour aller à Rome, et puis sous leurs grandes robes, ils avaient aménagé tout un système de produits qu'ils passaient en fraude. Mais c'est vrai que sous ces soutanes, c'était très pratique. C'était très pratique. Planquer quelques paquets de tabac au plus grand. Hein. Ah, il y a une moto là, oui. Voilà. Il y a une moto. Et là, je suppose que c'est le réservoir démonté, et dans ce réservoir, on cachait des produits. Bien sûr, hein? Bien sûr. Plus classique, la poussette où on planquait dans les faux... Ah, la poussette, oui. Les faux fonds. Hein, bien sûr. Du tabac ou d'autres... Oui. Le douanier et son chien, inséparables. Hein? Les douaniers se planquaient dans la campagne, dans ces lits, pour guetter le passage, parce que bien évidemment, il y avait une activité nocturne qui était assez active sur la douane. Ouais. Là, ça permettait d'arrêter
tous les véhicules qui passaient en force, donc cette fameuse Hertz, on mettait sur la route. Voilà la voiture de fraude saisie en 1910. Ça, c'est un document vraiment historique. Hein. Véritable char d'assaut, 1500 kilos de tabac. 1500 kilos de tabac. C'était pas des amateurs, là. Non, hein. C'était pas des amateurs. J'ai peur. Cher Martial, il nous reste à te remercier grandement, du fond du cœur, pour cette aimable visite. Ben écoute, ça a été avec un grand plaisir de te recevoir ici dans le musée de la ville frontalière. C'est l'occasion de se revoir, mais aussi de voir un petit peu ensemble des vieux souvenirs qu'on peut avoir ensemble, relatifs à la vie de la frontière et la vie qu'on a pu voir et qu'on connaît encore maintenant. Oui. Encore, c'est vrai, oui. Merci de nous avoir suivis. Bedankt voor het kijken. À bientôt. Tot ziens!